Ik ben Christine Alvarez, ik ben 37 jaar oud. Ik ben 5 jaar geleden bij MAC komen werken in de functie van preventiewerker. Inmiddels ben ik doorgegroeid naar preventiecoördinator en staffunctionaris binnen de organisatie. Toen ik 5 jaar geleden hier kwam werken, toen stond het hele preventiewerk er nog niet. MAC heeft me helemaal vrijgelaten om het helemaal in te vullen naar hoe ik denk dat het werk in elkaar steekt. Dus wat MAC mij heeft geboden is dat ik heel veel vrijheid heb gekregen om mijn werk in te vullen. Ik heb best wel veel groei doorgemaakt binnen de organisatie. De overstap was natuurlijk niet makkelijk. Ik ben in Nederland opgegroeid, wel op Curaçao geboren. En toen heb ik ineens gekozen om naar Bonaire te gaan, naar Mental Health Caribbean. Een plek die ik eigenlijk niet kende. Ik kende Bonaire niet. Ik kende Curaçao wel goed, maar Bonaire helemaal niet. En toen kwam ik hier in mijn eentje, familie achterlaten. Ben heel goed opgevangen door de collega's van Mental Health die toen hier werkten. En daarna heb ik mijn leven hier op Bonaire opgebouwd in de afgelopen 5 jaar. Je wordt op Bonaire creatief, omdat er eigenlijk niet zo heel veel te doen is. Dus met de tijd is het wel veranderd, maar in het begin was er niet zo heel veel te doen. En wat ik heb ontdekt is creativiteit. Ik ben de kwaliteit van leven hier op Bonaire heel erg aan waarderen.